De bomen in het Nijmeegse Heumensoord worden voorzien van kruisen. Normaal geven deze kruisen aan dat een boom moet worden gekapt, maar woensdagochtend gaat het om een protestactie tegen de kap van bomen. Nou, we zijn vanochtend om half zeven begonnen met het ophangen met uh, tien van de tien vrijwilligers en we willen dit tot vanmiddag laten hangen, zodat mensen hier nog langs kunnen uh, komen en kijken. Er staat een website op de flyers kapbezwaar.nl. Dat is een website die door Milieudefensie in de lucht is gebracht. Waar de achtergrondinformatie staat van deze actie. Milieudefensie protesteert tegen het kappen van oerwoud voor het verbouwen van soja. Nijmegenaren drinken jaarlijks 7 miljoen liter melk. Het voer voor die melkkoeien komt van sojaplantages in Zuid-Amerika. waar voorheen oerwoud stond, zegt Milieudefensie. De crowdfunding voor het eerste Nijmeegse kattencafé is halverwege. Met nog 29 dagen te gaan is er ruim 10.000 euro opgehaald. In de komende weken worden speciale acties georganiseerd om de tweede helft bij elkaar te krijgen. Initiatiefneemster Sander Versteeg maakte eind januari bekend in Nijmegen een nieuw kattencafé te willen openen. Het is de bedoeling dat het café in april geopend wordt aan de Van Welderenstraat. Op verzoek van de inwoners van Wurt wordt in de komende twee weken de straatverlichting in de Pastoor van de Markstraat en het Dorpsplein aangepast. Een aantal bewoners stelde maandagavond tijdens een informatieavond voor de verlichting te verminderen. Een aantal lampen gaat helemaal uit, andere lampen worden tot 50% gedimd. Over twee weken wordt de verlichting weer teruggebracht naar de oude situatie. Inwoners van Wurt kunnen tot 20 maart laten weten wat ze van de aangepaste verlichting vinden. Op de Oranje Singel in Nijmegen heeft donderdagmiddag een kopstaartbotsing plaatsgevonden. Vier auto's botsten net na de kruising met de Sint-Bernardstraat op elkaar. In een van de auto's zat een jong kindje. Na controle door de ambulances bleek die, net als alle andere betrokkenen, ongedeerd.